Ja, hé, hey, Gandalfie. Kom eens even hier, man. Hé, hey, kereltje. Hé, hey, mijn kereltje. Oeh, die is ook zo lief, hè. Ja. Die krijgt zo meteen even happy, hè. Nee. Ik wil de politie om vragen en niet een burger. Dus ik zeg nee, maar ik kan me wel legitimeren. Ja, ze moet alleen nog verder kijken dan hun neus lang is. Want kijk. Dat is mijn legitimatiebewijs. Een hele goede middag, lieve vrienden. En welkom weer bij een gloednieuwe vlog van Corina en de Beestenbom. Want ja, daar zijn jullie gewoon weer bij aanbeland. Het is vandaag alweer reeds donderdag, de 13e van de 10e 2022. En we leven om alweer 11 minuten over 3 in de middag. Ja. Ik ben niet vooruit te branden. Ik ben beroerd en meestelijk. Ik weet niet. Het is enkel mijn buik, maar ik denk dat ik wel weet waar het door komt. Want mijn vrouwtje Rijka heeft weer aan het overgeven geweest. Dat heb ik weer op moeten ruimen een aantal keren. En dan hang je er overheen. Ja, dan gaat jouw magie ook wel eventjes opspelen. Ja, het is ook geen lekker geurtje. Ja, hé, hey, Gandalfie. Kom eens even hier, man. Hé, hey, kereltje. Hé, hey, mijn kereltje. Oeh, die is ook zo lief, hè. Ja. Die krijgt zo meteen even happy, hè. Nee. En het is, het heeft de hele tijd aan het regenen geweest. Was niks aan. Het is nou weer droog en daar ben ik blij om. Ja, doe maar weg. Ja, want ik zit gelijk weer onder de haren. Maar ja, komt allemaal wel weer goed. Moet mijn muis hebben. Moet even wat wegklikken. Weer een of ander kaartje waar ik geen weet van heb, wegwezen. Dus ja, dat dus allemaal. En nou, ik zei al, het is donderdag. We leggen nieuwe foldertjes voor door de brievenbus in het mandje. Die moet ik zo nog even pakken. Komt ook allemaal goed, want ik had geen folders meer. Kleurplaten ook niet meer. Nou, en kleurplaten zijn er ook niet meer. Nou, daar kan ik niks aan doen. Dus ja, nou heb ik wel folders. Die moet ik nog pakken. Dan kan ik die ook vanavond weer meenemen. Het zijn geen grote folders, hoor. Dat is dit formaat. Dit formaat. Dus ja, komt allemaal wel goed. En de bus die is al loodzwaar. Ik kan hem amper be... Ja, zo gaat het. Er zit heel wat in. Echt. Heel wat. Ik denk dat die al over de helft gevuld is. Maar ja, moet kunnen. Ja. En hij is mooi op slot. Weer een kaartje, weer een kaartje. Jeetje, wat moet met die kaartjes? Weg ermee. Dus ja, hij is verzegeld. Maar nou weet ik wat mijn... legitimatiebewijs is. Gisteren was er een man... Kan u legitimeren? Ja, ik ga mijn paspoort niet meenemen, weet je wel. Wat heb jij met mijn paspoort nodig? Mag enkel de politie om vragen en niet een burger. Dus ik zeg nee, maar ik kan me wel legitimeren. Ja, ze moet alleen nog verder kijken dan hun neus lang is. Want kijk, dat is mijn legitimatiebewijs. Dus, mensen, onthoud dat. Vroeger was het met een pasje, dat kreeg een pasje. Maar omdat er nu een QR-code bij is, deze is aan mij gekoppeld. Mijn naam staat erbij. Dat is, en het staat er ook bij, hè? Het staat er duidelijk bij. Legitimatiebewijs. Collectant van de Brandwondenstichting. Mevrouw C. Luisterburg de Jong den Helder. Nou, dat is me. Ja. Kan er maar eentje mee lopen. Dat ben ik. Ja. Dus, maar in ieder geval, zo is het tegenwoordig. En ja, niet op een andere manier. En dus. Maar in ieder geval, lieve vrienden, ik ga even de hart op. Eventjes met meisjes lopen. Ik kan het alweer eerst even wat te bikken geven, want die wil naar buiten en die gaat niet naar buiten. Want ik moet straks ook om 5 uur weer lopen. En dan is hij niet op tijd binnen. Nee, ik ken hem langer dan vandaag. Dus ja, heeft even pech deze dagen. Hij is van de week al wel buiten geweest.
Maar toen was ik ook eerder naar beneden, ja. En ik kan niet iedere dag eerder beneden zijn, omdat ik ook aan mezelf moet denken. En ik loop nogal veel en ik loop nogal snel. En ja, je kan maar... ja, je moet toch ook aan jezelf denken, vind ik. Dus ja, wat ik zou zeggen, lieve vrienden, geniet van jullie dag. Maar geniet ook gewoon weer met ons mee. Zo, lieve vrienden, ik heb mijn jas weer aan en het zonnetje schijnt. Dus dat heb ik weer eventjes in de pocket. Ik hoop niet dat het gaat regenen, nee. Want dan worden we nat, hè. Ja, en ik heb geen regenkleding nou aan. Ja, deze jas, maar geen regenbroek. Maar later staat klaar. Ik ga weer de hort op om te collecteren. En ik hoop natuurlijk van harte dat ik er heel veel nog bij zal krijgen. Ja. Dus ik zou zeggen, lieve vrienden, geniet verder. En smakelijk eten, bon appétit, een hele fijne avond toegewenst. En hopelijk tot later. Ja, lieve vrienden, ik ben alweer enige tijd thuis. Ik heb ook al mijn eten weer op en alles. En ik heb koffie gehad en een glas frisdrank gehad. En weer koffie, weet ik veel. Maar ik moest nog eten. Toen ging de poort. En toen ging de tuin open. En toen gingen de twee dames tekeer. Als een malamoer. Ja. Tjonge nog en toe, wat gingen die tekeer. Maar wie is er? Ja. Nou, ik zal jullie laten zien hoor. Ik zal jullie even om zien te draaien. Onze Marjo. Hallo, schat. Hallo. Hoe gaat-ie? Heel goed. Mooi. Gaat lekker. Daar ben ik blij mee. En wie ligt ernaast haar? Elwin natuurlijk. En er komt er nog een bij. En dat is onze Rijka. En er wordt ze zo afgelubberd. Ja. Hé? Die zijn maar wat te blij, ja. Die zijn o zo blij. Hé, vooral die kleine meid. Oh jeetje, die kinderen niet genoeg van krijgen om geaaid te worden, hè? Kleine meid. Ja, echt waar. En die oogjes, oh, die ondeugd. Oh. Even de schade inhalen, hè? Ja, even de schade inhalen. Het is ook zo lang geleden, hè? Nou, ja. Maar dat heet je wanneer ze werken hebben, hè? Ook al is het vrijwilligerswerk, ook dat moet er wezen. Hopie dopie. Ja. Even een lekkere Elwin, jij. Zeker weten. Ja, je bent ook lief. Oh, gosje. Kruip in er. Hè? Oh, gosje. Lekker. Maar oké, lieve vrienden, ik zou zeggen, geniet verder van jullie avond. En geniet ook zeker weer met ons mee.